Wat zie je? Wie heeft voor je die gekocht? Wie heeft het gekocht? Oh, Marleen. Wat heeft zij voor jou gekocht? Maak het oop. Hierzo. Kijk, kom, maak oop. Ga nou mee bed. Maak hem oop, maak hem oop. Waar gaan je oop maak? Nee, daar. Wijs, laat papa je helpen. Stop, hierzo. Stop. Ons maak hem op. Wat is dit, mijn liefie? Sê papa, skelm, papa. Maak een gat en skelm. Wat is dit? Is het kleren? Hier, hè? Kijk op binnen, kijk op binnen. Oh, wat is dit? Oh. Wauw. Wauw. Wat een wijs, mama. Mooie schoenen. Oeh. Wie heeft dit voor jou gekocht? Oh, Marleen. En opa. En opa Jan. En oom Baan. En opa Baan. Oh, kijk hoe mooi. Wauw. Hoi. Dat is nou mooi, hè? Oeh. Oeh, jij gaat mooi lijken. Al je schoenen. Kijk, daar is slippers. Oh, kijk op papa, kijk al mooi broekie. Dat is nou een mooi broekje, hè? Wauw. Wanneer ga je dit aantrekken? Oeh, daar is mooi. Kijk hoe mooi is dit. Staan rechtop aan. Hou hem tegen je. Staan op. Hou hem tegen je. Kijk je broekie. Dit is een broekie, zie je? Oh, wat is op daar? Kijk hoe is dit? Dit is mooi. Hier zoals Gangnam Style. Kijk, zo. op, Gangnam Style. Kijk zo. Wauw. Goed, gaat mooi pas, né? Wil je daar ene aantrek eerst? Kom eens kijken hierin, hè. Kijk voor mama. Wat ik zie? Kijk kant. Kijk mama. Kijk van mij wat ik zie. Oh, oeh, je gaat mooi lijken. Tani Mary, mooi rokkie. Zijn brikje Tani Mary, mooi rokkie. Kijk mama. Wat is er nog? Oh, kijk al mooie schoenen, mijn liefie. Wat ik zie? Waar is die Gangnam Style? Staan mooi daar. Mama kan je niet mooi zien. Staan hier zo. Ik wil je zien. Kijk hier zo. Je ziet Gangnam Style. Wauw. Oeh, mooi, nee. In Gangnam Style? Dan gaan we alarm af. Ik zie hoe lekker. Hoe lekker. Mooi. Ja, het is Gangnam Style. Hou je daarvan? Zeg dankie oma, dankie opa. Dat is Tinkerbell. Dat is mooi. Like je het? Is het mooi, Caitlin? Oeh. Is dat mooi? Wat ik zie nou, meteen jou. Ja, afzet. Oeh, mooi. Oh, jij lijkt mooi, Caitlin. Zeg dankie. Dankie, opa. Oeh, is dat mooi. Wat is dit? Wat is dit? Is dat Rocky? Oeh, zo mooi. Is een mooi Rocky. Rokkie. Je moet mooi oppakken met die gooi. Ja, ons gaat nou mooi in jouw kast zetten, né? Oké, sê dankie daar so vir ouma en oupa. So, sweetie, Dankie, daar ouma. sweetie. Zeg dankie. En oom Baan. Zeg dankie, oom Baan. Sê Caitlin. dankie ouma. Oeh, daar is mooi Tinkerbell. Dit moet jy. So. Dan ouma, laat sien hoe groot is jy al. Wauw. Ja? Papa? Kijk eens moment sien. Ek sien. Hoe lekker, mooi. We gaan stop, Mooi. né? Dan zit het te Sê lang. bye-bye. Kom Zeg eens, bye. sê Zeg bye. Bye. Mwah. Love you. Love Zeg you. dankie.